Welkom bij Termen Holiday Latje Trap en weer twee nieuwe deelnemers gevonden. U weet het, het is een, als u vorige week tenminste heeft gekeken, het is tegenwoordig duo's, want er staat een individuele prijs op, tenminste individueel voor het duo natuurlijk. Want VI Travel heeft het mogelijk gemaakt om een reis te winnen. Nou, daar zijn de mensen op aangeslagen, want Madrid en Barcelona, de oogjes beginnen een beetje te glunderen. En dan, aan het eind van het jaar, dan moet je er nog wel even de finale halen. En deze week hebben wij... DRL zaterdag 1. Kijk, en dan de eerste die straks gaat trappen is? Jeroen Janssens, 20 jaar, centrale verdediger. En het is weer mijn eerste jaar. Het is weer je eerste jaar? Ja, eerste jaar weer. Waar was je? Een jaartje bij RVH gespeeld in het tweede. Maar miste de gezelligheid en mijn vrienden, dus ben weer teruggegaan. Kijk, en deze zin daarbij? Ja. En meedoen met latje trap. En de tweede? Daaf Pieters, 23 jaar. Je zegt, ik moet het even, je zegt het of je zegt van nou, de Davietes. Nou, nee hoor. Ik ben heel bescheiden. Oh, hartstikke. Nee, ik ben 23 jaar en dit is ook weer mijn eerste hebben DRL. En waar hebben wij gevoeld? Heb je even een half uur? Ja, is het echt zo erg? Ja, ik ben echt... 23 jaar zei je toch? Ja, klopt. Nee, ik heb echt, ik ben na DRL, ben naar SEO toegegaan, van SEO naar Nieuwen. Nieuwen 2 jaar gezeten, OVV gegaan. Zaterdag, dat was nog zondag Nieuwen? Zondag, ja. Daar heb ik toen 2 jaar gezeten, een jaartje naar OVV gegaan, een jaartje bij Rozenburg gespeeld, een jaartje bij Sliedrecht gespeeld en nu bij DRL. Ik hoor het al, Nieuwe Horen, SCO, Rozenburg, dat gaat allemaal, dat zijn allemaal ploegen die de laatste jaren het erg goed hebben gedaan. Was dat ook de reden dat je elke keer weer wegging? Nee, het had allemaal hele verschillende factoren. Dus, en nu gezelligheid? Zeker, en ook weer mijn vrienden, dus vandaar dat ik weer hierheen ben gekomen. Kijk aan. Goefend? Ik ben lichtelijk geblesseerd, dus ik heb een mooie smoes. En volgens mij heb je ook de tijd om fit te worden, want het duurt wel even voorlopig, hè? 7 wedstrijden, ja, dus ik heb de tijd. Met dank aan de KNVB. Nou, in dit geval kon de KNVB niks aan doen, want het was een schandalige overtreding, of niet? Valt wel mee. Oké, nou vooruit dan. Jij ging beginnen, had ik gezegd, of willen jullie toch nog wisselen van tactiek? Nee? Oké, mensen, we moeten natuurlijk wel, want ook aan de sponsoring wordt gedacht. Jawel. Het Termen Holiday intreekaartje. Wees er zuinig op, want 31,50 is de waarde ervan. Kijk. En als je hem zelf niet wil gebruiken, dan is er vast wel een vriend of een vriendin. Dat komt goed. Ja? Zeker weten. Dat is goed. En denkt u, nou, dat wil ik ook? Of bent u een dame en zegt van, nou, dat is een makkelijke manier om even een keer naar de sauna te komen? Nou ja, dames, we hebben altijd discussie. Wij denken namelijk dat jullie het niet halen vanaf de middenlijn. En dan krijg ik wel eens dat boze mailtjes. Maar ja, het is tot nu toe elke keer waard geworden. Dus als jij denkt, ik ben dame en ik voetbal bij Lekkerkerk of bij SV Charlo's. Ik wou DH Mussen zeggen, SV Charlo's. Of Antibarbari. We komen graag in dit geval naar jullie toe. Om te bewijzen dat het zo is, dat ik gelijk heb. En jullie natuurlijk om te bewijzen dat jullie gelijk hebben. Goed, dat was even de uitnodiging naar de dames. Jij ging beginnen, hè? Ja, dankjewel. DRL zaterdag. Doen het op zaterdag. Hey, dat is één. Doen het op zaterdag aardig, maar met het latje trap houdt het nog niet over. Voorlopig tussenstand op 1. Voorlopig 1 voor DRL. En dan blijft het nog eventjes bij. Prachtige bal in de kruising, maar ja, dat telt niet. Dat is nummer 2. Een heerlijk geluid op deze lat. De latten bij SV Charlo's. DRL voorlopig op 2. We gaan naar de middencirkel. De richting is er. Nou ja, de richting. Het is wat afwijkend. Hij ligt precies op het randje, dus het is goedgekeurd. En gaan we daar de eerste krijgen? Het is de paal. Zonde. Ja, ik kan er niks aan doen. Het was een prachtige bal, maar hij spotte uiteen op de paal. Deze dan. Hij schoot hem in de voorbereiding erop. Oeh, net eroverheen. En deze zwaait af. We hebben hem nog niet hier vandaan op de lat. Maar DRL staat voorlopig op 2. En of dat voldoende is voor de finale, blijft u kijken.